Hi. Hello, papunta tayo kay Julie, guys. Kasi birthday ni Julie. 22 birthday, 22nd birthday ni Julie. Punta tayo sa bahay niya. Mag-live sana ako pero hindi na lang, pag-uwi na lang ako pagpunta sa Haso para punta ng Haso mag-live. Maggawa lang tayo ng premiere para may video tayo. Ano na, mainit na pero yung mga dahon hindi pa lumabas. Umpisa na ng spring. Seven daro share na sulag. Gaan en witte Dito lijn. dito guys, Twee palagi fouten, akong Marielle. na Te snel en een witte lijn. di dot gin examen na. Kan do wat je wilde. Dat is gin examen. Tingnan nyo guys, dito 2 times ako na penalty dito. Dahil siya na may camera na nagtatago na ano ako dito na penalty na camera ako dito. Tingnan nyo guys, ang init na. Pila, alang degrees. Belgraden. Aan die kant waar we gaan fietsen, daar is Velberg op, ja. Aan die kant. Weeshagen. Oh, Belgraden buiten. Hier zijn wij overgestoken. 15 degrees. 15 degrees guys. Pero parang mainit na mainit. Oh. Yung araw naka-shine. Ja, zo is Velberg op, Marielle. Ja, ik weet het. Ben je daar geweest, Mariella? Ja, met school. Ah, okay. Daghan kayong nagbisikleta. Daar lig ik ook in, man. Daming Zwaarder nagbisikleta dan ngayon. eten, man. Si Meta daw dyan. Si Meta nandyan. Oh, daming nakamotor ngayon. Motor, bisikleta. Kasi mainit. 15. Pero sa gabi, lalamig. Uy, mobile home. My God. I miss na mobile home. Oh, 50 dito, 50. Noon wala pang nakalagay dyan na camera pero may naka-standby na auto may camera dahil pang 2 times ako nakabayad dyan. ABC. Sakit ang mata ko guys, parang gusto ko matulog. Sakit ang mata ko. Oh, wow, 2 euro darte. Ja, wat dacht je? 2 euro 30. My God, ang mahal Veel te dito. veel in deze. De In helft. Bocholt is het 2,99 €. 10. 2 euro 10. 09. Weet je Ook nog? in Kaulil, Shati, Marielle. in Ay, Spanje Bre. 1,24, weet je nog? Nu niet Tulsa. meer. Nu niet meer, hè. Oh, nader camera, guys. De helft is daar te veel aan dat. Die het zon.
Als die gedaan is in Iran, moet je maar zien zaken. Ang gira talaga guys, yun ang pamahal ng gasolina. Grabe, grabe. Wij moeten de bomen gaan betalen, dat is het probleem. Hi ti, naa ka sa ila Melissa now, transfer ko. Igabot sa balay, kaila ka ni Melissa ti. Die Marleen, die werkt hier ook al niet meer, hè. De kastelein, de Katelijn daar. Die Filipijnse is ook gestopt, daar heb ik gehoord. Ontslagen. Gewoon gestopt. $50 hier nog altijd, dat kan toch niet meer. Dan zit hij toch niet meer in bij boven te komen. Dat is een kutbaan hier. Hè. Lapit na tayo guys. Tingnan nyo guys, mga similya sa mga pine tree na pang-coral. Lapit na tayo guys. Malinaw ang daan. Malinaw. En dan rijden we hier door met de fiets. En dan langs de manege of daar. Er ligt een heel grote manege van paarden die koopt. Kwenta na po. Grabe camera dire guys. Hier rijden wij dan af, hier zo. En dan zo naar de manege. Ah ja. Daar ligt een heel grote Dat is de manege. Centaur. Ja, zo. Centaur zit daar. Die hebben uitgebreid, hè. Ah, Die is dan nog groter geworden, ja. Tot aan de weg, ze kunnen niet verder. Here is 229. Lo, grabe nagmahal na jud kaayo. Nagtangke ko atong isa ka adlaw. 16 cent omhoog gegaan vandaag de diesel. Hala, grabe. Sana maus-us na oy.
Next tangke na ako, mga €2.50 pagkamahala. Gelaan is blij dat hem de A-Max niet meer heeft. Wat betaalt hij nu? Ik bedoel, wat heeft hij nu? Benzine? Benzine. Zo'n oude A4 Ja, krijgt. benzine. Ja. 95 hè. Dat is de goedkoopste. Maar ook nog redelijk duur. Dat kan ook wel €2 hè. Ja. En Bocholt staat hij wel nog 1,72 hè? Dat komt allemaal meer. 1,75 of zoiets. Er komt nog €5 maar ja. En dat 1 liter en een hoofd. Babe! Ja. Boot. Hm? Dat kan niet. Ja. €100? Diesel binnenkort €3. Ja, geen €5 hè? Maar ja, dat komt. Ah. Hallo, nasi... Oh, di ba rin Dan nasi rijdt er geen ene Kassa. camion meer rond. Boot. We gaan ze wandelen. Die slikken veel te veel, die camions. Gaat ze allemaal diesel. wandelen. Hier Wanneer? is dat Jos Wanneer? die hier staat. Wanneer? Is dat Jos die hier Nee, staat? dat is niet Jos. Wanneer? Wat, Wanneer de vrachtwagen? Ik zal dat Zolang- ik zal dat Zolang dat de tekenen. oorlog duurt. Ik zal dat Het is oorlog is opschrijven. nog bezig. Elke dag Boot, gaat de boot. maal omhoog. En de diesel. Vandaag weer gestegen. Wanneer Op gaat een de zondag vrachtwagen zelfs. niet rijden? Dan zal die opschrijven. Ja, schrijf maar op mama. Doe maar. Ja. Zeg maar wanneer. Zoals Schrijf als er- dat. Als er geen Wacht. zolang die oorlog duurt, binnenkort. Wanneer Mama. kan ik dat voorspellen? Dat is niet. Nee, wacht Je bent niet manalag na. Oh, wacht maar, die staan allemaal stil binnenkort, die Niet camions. bot wanneer stil. Charlotte, Die als blijft jij- rijden. Als jij voor €2500 Ik moet ben een indoen. video hè. Video, oké, maar die bent nest. Nest, je bent nest zelf. Je bent zelf nest. Ay, malapit na tayo guys. Gelukkig zijn we malapit na. Gilokig. Wat is Na dat? ay Na mga- lapit? Bijna. Na lapit? Is dat Naka-video na lapit? ako pero hello, lapit na tayo guys. Lapit na tayo. Darating. Wil je deze in de koelkast zetten, mama? Koelkast. Ja, ik moet allemaal dingen dragen. Koelkast van Julie. Ja? En dan vergeet jij. Hier gaat die boulad. Bulan. Ja. Oy, ni anami guys. Abot na o Kaloha guys oh. Kaloha nga auto. Hier gaat die Ilahang boulad. auto. Welke bulad. Hindi. Okay, salamat sa Pasta. panonood guys. Nandito na kami. Bye-bye sa bahay ni Melcy kasi birthday ni Julie.